Waarom rijdt u over de stoep? Hé, hey, flapdrol! Hier, zie je? Dikke vinger. Oud-advocaat Frank Bakker is het hufterige gedrag van fietsers in Amsterdam meer dan zat. Zo klonk het in de pers niet zo lang geleden. Eindelijk iemand die iets doet tegen deze puinhoop in de stad. Ik was het daar helemaal mee eens. En dacht, geïnspireerd door eigen ervaringen, ik ga deze verkeersjungle eens illustreren met een videoblog. Ik stelde mijn camera op een drukpunt. Tot mijn verbazing zag ik vooral oplettende en beleefde mensen die zich keurig aan de regels hielden. Natuurlijk wel af en toe eens iemand die door rood reed, maar meestal om rechtsaf te gaan. Het zou te makkelijk zijn om daar een compilatie van te maken en om zo te scoren. Over het algemeen hield iedereen zich aan de wet of gaf daar waar mogelijk een eigen interpretatie aan. Die ene die artikel 5 overtreedt valt wel erg op tussen de brave burgers. Je zou wel gek zijn de stadhouderskade met de fiets over te steken door rood licht. Je haalt de overkap niet eens levend, want het verkeer kent geen genade. Zo is het op de meeste kruispunten die met stoppenlichten zijn geregeld. Dan de luchtkwaliteit. Stel je eens voor, 1930, het interbellum. In die tijd stookte iedereen met kolen of hout. De luchtkwaliteit was in de tijd 200 keer slechter dan nu. Ja, u hoort dat goed, 200 keer. Het was niet te harden. Auto's zijn schoner geworden, kachels zijn uitgerust met filters en niemand stookt meer op hout of kolen. Zelfs sigarettenrook is grotendeels verdwenen uit het straatbeeld. De mensen die toen leefden zijn nu tegen de 80. Veel langer wil je toch niet leven? Niks geen vroeg gestorven mensen dus, maar keurig oud geworden. Anders is het natuurlijk in Azië, maar de vermeende slechte luchtkwaliteit in het Westen, het verdienmodel van milieuorganisaties, allemaal bangmakerij.